Dile que está a tu lado. Zeg tegen degene naast je. Cuidado con el corazón. Wees voorzichtig met je hart. Porque el corazón es engañoso. Want het hart is een leugen. Dígaselo, dígaselo. Zeg het, zeg het. Si Dios dijo que este es tu tiempo, Als God heeft gezegd dat dit jouw tijd is, cuidado con el corazón. wees voorzichtig met je hart. Porque el corazón es engañoso. Want het hart is leugenachtig. Can I preach today? Kan ik preken vandaag? Can I preach today? Kan ik vandaag preken? El corazón Het hart, te hace sentir cosas die laat jou dingen voelen que no es verdad de Dios. die niet waar zijn van God. Una realidad Een werkelijkheid no significa betekent niet. que es la verdad de Dios. Een realiteit betekent niet dat het de werkelijkheid is Lo van vuelvo a God. repetir. Ik herhaal het nogmaals. Tu realidad Uw realiteit no es la verdad de Dios. is niet de werkelijkheid, de waarheid van ¿Cómo God. así que usted está diciendo, Wat pastor? ben je aan het zeggen, voorganger? Te estoy diciendo Ik ben je aan het zeggen que aunque tú hoy dat ook al vandaag sea una crisis, heb je een crisis. Dios te dijo God zegt jou que este es tu mes. dat dit jouw maand is. Entonces la crisis Dus de crisis es tu realidad, is jouw realiteit. pero no es tu verdad. Maar het is niet jouw waarheid. Aló, Hallo, aló. hallo. Que yo no tengo casa propia Dat ik niet een eigen huis heb, es la realidad. is de realiteit. Pero mi verdad es Maar mijn waarheid que is Dios me va a dar casa propia. dat God mij een eigen huis gaat No, geven. están aquí, no están Nee, aquí, no nee, u están bent aquí. hier niet. U bent hier niet. Mi realidad es, Mijn realiteit is, o tal vez tu realidad of es, misschien is jouw realiteit, que tu familia completo dat jouw gehele familie todavía nog steeds no le sirve a Dios. niet God dient. Esa es tu realidad. Dit is jouw realiteit. Pero tu verdad es Maar jouw waarheid is que mi casa y dat yo mijn huis en ik, serviremos a quién. dat wij wie dienen. No, ustedes no están aquí. U bent niet hier. Ustedes no están aquí U todavía. bent hier nog steeds niet. Mi realidad es Mijn realiteit is que los doctores dijeron algo. dat de doktoren iets hebben gezegd. Pero mi verdad es Maar mijn waarheid is que por su yugo dat door zijn yo fui juk sanado, ben ik genezen. fui limpiado, Ben ik fui gereinigd. restaurado Ben ik con hersteld. el poder de Dios. Met de kracht van God. Por eso Dios me mandó a decirte hoy, Daarom heeft God mij gestuurd om jou vandaag te zeggen. cuidado con el corazón, Wees voorzichtig met je hart. porque el corazón es engañoso. Want het hart is leugenachtig. ¿Qué hay en el corazón? Wat is er in het hart? Diga conmigo emociones. Zeg met mij emoties. Diga conmigo Zeg met emociones. mij emoties. Y con la En emoción, met emotie usted no puede ser espiritual. kan je niet geestelijk zijn. Porque el corazón, Want het hart, las emociones, de emoties, siempre te van a revelar die gaan je altijd openbaren. tu realidad, Jouw realiteit. pero no tu verdad. Maar niet je waarheid. La emoción te dice, De emotie zegt jou. alguien hizo esto y esto y esto y esto. Iemand heeft dit en dit en dit en dit gedaan. Es tu realidad. Dat is jouw realiteit. Pero la verdad te dice, Maar de waarheid zegt jou, hay que perdonar. je moet vergeven. Aló, Hallo, se fueron. ze zijn weg. Esa es la verdad de Dios. Dat is de waarheid van God. Vamos conmigo a Jeremías, Ga met mij in Jeremia, capítulo 17, hoofdstuk 17, versículo 9 vers 9 y versículo 10. en vers 10. Gracias, Espíritu Santo. Pedimos tanta fuego que estoy sintiendo el fuego. We hebben zoveel vuur gevraagd en ik voel het. Jeremías capítulo 17, Jeremia 17, versículo 9 y versículo 2. Amados hermanos, yo quiero hacer algo especial hoy. Geliefde broeders en zusters, ik wil vandaag iets Yo speciaals quiero que doen. usted se ponga de pie. Ik wil dat u opstaat. Yo quiero que usted se ponga de pie. Ik wil dat u opstaat. Y le vamos a mandar un saludo En we gaan een groet sturen a nuestra hermana Mamsi en Colombia. aan onze zuster Mamsi in Colombia. Halleluja! Yo quiero que usted le dé, volteese allá hacia la cámara, zoom out, please. Zoom alsjeblieft de camera uit. Volteese, mi hermano. En draai u om. Si puede, ven acá, ven acá, Als ven u acá. kan, kom even hier naar voren. Le vamos a mandar un saludo. La hermana Mamsi me dijo ayer, En we gaan een groet sturen naar zuster pastor, Mamsi. tremendo Ze zei conferencia. gisteren tegen mij, pastor, een Los geweldige doctores allá conferentie. en Colombia De doktoren daar in Colombia dijeron, wow, pero ¿quién es ese muchacho que está predicando así? hebben gezegd, wauw, wie is degene die zo preekt? Así que casa de Dios, Dus Casa de Dios,
altar de adoración, altaar de adoración. ya es conocido en Colombia Is también. al ¿Cuánto puede erkend in alabar a Dios? Colombia. Hoeveel kunnen God prijzen? Y yo le dije a la hermana En ik Mamsi, zei, zuster Mamsi, había uno de ellos que es cristiano. er was een van hun die was christelijk. is Pregúntale a christelijk. cuál iglesia va. En vraag naar welke kerk die gaat. Cualquier cosa llevamos noche de gloria allá a Colombia. Misschien ¿Cuántos brengen we están dan aquí Noche de todavía? Gloria naar Colombia. Hoeveel zeggen Así amen? que hermana Mamsi, Dios le Dus, bendiga. Mamsi, God zegen je. Dios le bendiga a los doctores en God zegen de Colombia, doktoren in Colombia. los brothers en Colombia, De broeders in Colombia. los sisters en Los Colombia. enfermeros in Dios le Colombia. bendiga God grandemente. zegen ze in het groot. Amén. Amen. Gloria a Dios. Gloria aan God. Aleluya. Ella no sabe que yo iba a hacer eso. Zij wist niet dat ik dit ging doen. Ella está ahí conectado, prendido Zij en is daar fuego. geconnecteerd in vuur en vlam. Lo tenemos. Hebben wij het? Jeremías capítulo 17, Jeremia hoofdstuk 17. versículo 9 y versículo 10. Se Vers sentaron, 9 en 10. se sentaron muy rápido. U Gloria al bent Señor. snel gaan zitten. Las palabras de Dios se leen en el nombre del Padre, Het del woord van de Hijo Vader wordt gelezen in de naam van de y del Vader, Espíritu de Santo. Zoon en de Heilige Amen. Geest. Amen. Dice, En het zegt, engañoso es el corazón más que todas las cosas, y perverso, ¿quién lo conocerá? Yo, el Señor, que escudriño el corazón y pruebo los íntimos pensamientos, para dar a cada uno según su camino, según el frutos de sus obras. Gracias, Señor, por tu palabra. Bendice tu palabra aún más en nuestra vida, en nuestro corazón. Habla a través de mí conforme a tu voluntad. En el nombre de Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Pueden sentarse. u kunt plaatsnemen. Aquí la Biblia nos está diciendo. Hier zegt de Bijbel ons, Aleluya, por favor. Póngame el abanico por aquí, que me estoy asando. La Biblia dice, de Bijbel zegt, más engañoso que todas las cosas het meest bedriegelijke dan alles, over alles, es el corazón. is het hart. Con otra palabra, Met andere woorden, el problema más grande que tenemos het grootste probleem dat wij hebben, no es el enemigo, is niet de vijand, no es Satanás, is niet Satan, no es tu primo, het is niet je neef, no es tu prima, het is niet je nicht, es tu corazón. het is je hart. El enemigo más grande que tenemos es De grootste vijand die wij hebben is nuestro corazón. onze harten. Porque en tu corazón Want in uw hart tú guardas rencor, bewaart u woede, tú guardas envidia, bewaart u haat, tú guardas dolor, heeft u pijn, ¿aló? hallo, Tú guardas rechazo. bewaart u afwijzing. O sea, en tu corazón Dus in uw hart está lo que te puede detener. is wat u kan tegenhouden. En tu corazón In uw hart está lo que te puede dar vida is hetgene wat uw leven kan y lo que te geven puede en matar. hetgene wat u kan doden. Hay gente que se muere no por enfermedad, Er zijn mensen die sterven niet vanwege sino ziekte, por el dolor en el maar corazón. vanwege de pijn in het hart. Por afuera pueden decir que yo soy feliz, Van buiten kunnen ze zeggen ik ben pero gelukkig, engañoso es el maar corazón bedriegelijk is het hart. más que cualquier cosa. Meer dan wat dan ook. O sea que el corazón Dus het hart, puede ser más malo die kan slechter zijn que Satanás. dan Satan. Hello. Hallo. Mi corazón, Mijn hart, si yo dejo als ik que la envidia suba, toesta dat de haat, yo de puedo jaloezie ser un omhoog gaat, arma mortal dan kan ik een dodelijk wapen para worden. cualquier persona. Voor welke persoon dan ook. No es Satanás Het is niet Satan que manda a las personas, die de personen stuurt aleluya, a matar a otra persona. om een ander te doden. Es la envidia Het is die haat que hay en el wat er corazón. in het hart is. No es Satanás que pone a la persona para que te tenga rabia. Het is niet Satan die de mensen plaatst om u boos te zijn Es of que u en woede el te hebben. corazón Maar het is in het hart. hay un dicho que dice, Er is een gezegde dat te zegt, quiero ver bien, ik wil je goed zien, pero no mejor que yo. maar niet beter dan ¿Cuántos mij. están aquí? ¿Cuántos están aquí? Hoeveel zijn hier? No es Satanás, Het is niet Satan. es el corazón. Het is het hart. Y la Biblia nos está En de diciendo, Bijbel zegt ons, engañoso es el corazón, bedriegelijk is het hart. más que todas las cosas. Meer dan alles. O sea, yo tengo que cuidar mi
corazón. Dus ik moet mijn hart bewaren. Tú tienes que cuidar tu U corazón. moet voor uw hart zorgen. ¿Por qué? Waarom? De ahí viene la vida. Want vandaar komt het leven. Así lo dice la palabra de Zo Dios. zegt het woord van God. Y dice la palabra de En het Dios. woord van God zegt. Y el corazón es perverso. En het hart is door en door slecht. Y dice, ¿quién lo conocerá? En het vraagt, wie kent het? Mi hermano, yo no puedo saber lo que hay en su corazón. Broers en zussen, ik kan niet weten wat er in je hart is. Al menos si Dios no lo revela. Tenzij God het openbaart. Por eso Daarom tenemos que cuidarnos moeten wij voor onszelf zorgen. de quién tenemos al lado. We moeten uitkijken wie we naast ons hebben. Aló. Porque no sabemos Want wij weten niet lo que hay wat er is en el corazón. in het hart. Yo tengo que cuidarme del primo, Ik moet uitkijken voor de neef, de la tía, voor de tante. porque yo no sé Want ik weet niet qué hay wat er is en el corazón. in het hart. Aleluya. Y muchas veces pensamos En heel vaak denken wij que lo que hay en el corazón del otro, dat wat er in het hart van een ander zit. no. Muchas veces pensamos que lo que yo tengo en mi corazón, Nee, heel vaak denken wij dat wat ik in mijn el hart otro heb, también lo tiene. dat heeft de ander ook. Aló. Hallo. Muchas veces yo pienso o pensamos, Hoe vaak denk ik of denken wij, si en ella hay amor, als in haar liefde zit, pensamos que en el otro corazón también dan hay denken wij amor. dat in het andere hart ook liefde zit. Pero no sabemos Maar we weten niet lo que hay wat er is en el corazón del hombre. in het hart van een Por ander. eso dice la Biblia, Daarom zegt de Bijbel, engañoso es bedriegelijk is más que todas las boven alle cosas. andere dingen. La pastora Kirsi decía ayer, Pastora Kirsten zei gisteren, hay corazones camuflajeados. er zijn harten die gecamoufleerd zijn. Aló. Hallo. Aparentan tener amor, Het lijkt alsof ze liefde hebben. aparentan quererte, Het lijkt alsof ze van je pero houden. dice Dios, Maar God zegt, ¿quién lo conocerá? wie zal het kennen? Y dice, solamente yo, En hij zegt, alleen ik, el Señor, de Heer, que escudriña die doorgrondt en lo más in profundo het diepste del corazón, van het hart, puede saber kan weten lo que hay en tu corazón wat er in jouw y lo hart que is hay en mi en corazón. wat er in mijn hart is. ¿Sabe lo que significa escudriñar? Weet u wat doorgronden betekent? Bisa kumi koba. Zeg met mij graven. Koba. Graven. Graven. Aló. O sea, Dios Dus God, tiene que die escudriñar moet doorgronden. para llegar en lo más Die profundo moet graven om in het diepste te de tu komen corazón van jouw hart. para saber Om te weten qué hay wat er is en tu in corazón. jouw hart. Por eso cuando dijeron a Jesús, Daarom toen ze tegen Jezus zeiden, Jesús, Jezus, te we amamos. houden van Jesús je. le dijo, Zei Jezus, de boca, van je mond, de boca, van het moet zeggen, de boca. van het zeggen. Tú me dices que me Je amas, zegt dat je van me pero como houdt. Él conoce el Maar corazón, omdat hij het hart les kent, dijo, pero tu corazón zei hij, maar jouw hart está lejos de mí. is ver van mij. Entonces no podemos engañar a Dios Dus we kunnen God niet bedriegen. We cuando kunnen le niet decimos a liegen Dios si tegen le God. amamos. Als we tegen God zeggen, we houden van Como u. te amamos, Hoeveel ik van u hou. Jesús. Jezus, Él sabe lo que hay en tu corazón. hij weet wat er in je hart is. Si lo cantas que tú le amas, Als je zingt dat je van hem houdt, demuéstrale que tú le amas. bewijs hem dat je van hem houdt. No cantando Niet solamente, alleen zingen, sino con todo tu corazón. maar met geheel je Con hart. todo tu Met corazón. geheel je Por hart. eso las lágrimas son buenas. Daarom de tranen zijn goed. Porque liberta el alma. Want het bevrijdt de ziel. Yo lloro por cualquier cosita. Ik huil voor elk dingetje. Si yo siento a Dios Als ik God voel y la canción me tocó, en het lied heeft me geraakt, yo voy a llorar sin problema y sin vergüenza. ga ik huilen zonder problemen en zonder Con un schaamte. corazón sincero. Met een eerlijk hart. Porque no puedo llorar Want ik kan niet huilen si no amo a Dios. als ik niet van God Porque hou. Él sabe lo que hay en mi Want hij corazón. weet wat er in mijn hart is. Por eso tal vez la gente te dice a ti, Daarom vaak zeggen de mensen tegen jou, tú esto, jij dit tú esto. en jij dit. Dios sabe lo que hay en tu Maar God corazón. weet wat er in jouw hart is. Tal vez tú me hablaste mal hoy, Misschien heeft u vandaag slecht pero met mij Dios gesproken. sabe lo que hay en tu Maar God corazón. weet wat er in uw hart Aleluya. is.
Tal vez la gente te interpretaron al revés. Misschien hebben de mensen hier Pero verkeerd Dios geïnterpreteerd. sabe lo que hay en tu Maar God corazón. weet wat er in jouw hart Déjame is. decirte, Laat me je tú tienes zeggen. que preocuparte Je moet je zorgen que cuando maken Dios ve en tu corazón, dat wanneer God je hart Dios ziet, encuentre algo bueno. God iets goeds ziet. Algo, gracias, mi amor, por ese amén, aleluya. Dank je wel, schat, voor je amen. Dios tiene que encontrar algo bueno. God moet iets goeds tegemoetkomen. Versículo 10 dice, Vers 10 zegt, yo el Señor ik de Heer, que escudriño el corazón, die de hart doorgrondt pruebo, en toetst, pruebo, en toets, pruebo toets los intentos, los íntimos pensamientos. de meest verborgen gedachten. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. ¿Usted sabe lo que significa prueba? Weet u wat betekent toetsen? ¿Cuántos han ido a la escuela? Hoeveel zitten er op school? ¿Cuántos ha tenido una prueba? Hoeveel hebben een test gehad, een toets Quanto? gehad? Toets. Hoeveel? ¿Vas a la o bedrijf? Hallo? Ben je geslaagd of ben je gezakt? Hallo, den toets naar bedrijf om bij me Ben je een keer gezakt in die toetsen? Bij een chance te troben. Heb je nog een keer een kans gekregen? ¿Por qué? Porque es un toets. Waarom? Want het is een toets. Es una prueba. Het is een toets. Si la escuela Als school tú pasas una prueba je een toets behaalt, para ver si tú is estudiaste, om te zien of je hebt geleerd. Dios va a pasar tu corazón Dan gaat God je hart en una prueba door een toets laten para gaan saber lo que hay ahí. om te weten wat daar is. No lo digo yo, lo dice el Ik versículo zeg het 10. niet. Het zegt vers 10. Lo dice el versículo 10. Vers 10 zegt het. Aleluya. Pruebas. Toetsen. Pruebas. Toetsen. Ay, estoy peleando con el diablo. Ja, ik ben aan het vechten No, met de estás duivel. peleando con tu corazón. Nee, je bent aan het vechten met je hart. Sigo paro. Doorgaan of stoppen? Sigo paro. Doorgaan of Está muy stoppen? quieto hoy. U bent heel stil. La prueba De toets no es con el hermano que tú tienes al lado. is niet met de broeder of zuster naast u. La prueba lo hace Dios para tu corazón. De toets die brengt God voor jouw hart. No lo digo yo. Ik zeg het niet. Yo, el Señor, Ik, de Heer, pruebo los íntimos pensamientos del toets de corazón. verborgen gedachten van het hart. Cuando usted pensó Wanneer u dacht que usted perdonó, dat u had vergeven, Dios va a traer una prueba gaat God een toets brengen para ver si es verdad om te weten of het waar que is usted perdonó. dat je hebt vergeven. Aló. Hallo? Mientras tanto que yo no pase la prueba de la escuela, Zolang je de toets van school niet haalt, yo no puedo ir a otra dimensión. kan ik niet naar de volgende dimensie. Por eso hay muchos cristianos Daarom veel christenen, apuntando al diablo, ze zijn aan het wijzen naar de duivel. apuntando al diablo, Ze wijzen naar de en duivel. vez de apuntar al In plaats van naar corazón. het hart wijzen. Porque la prueba no es con el Want de diablo, toets is niet met de la vijand, met prueba de es con tu duivel. corazón. Het toets is met je hart. Mientras tanto Zolang que tú no pases la prueba, je niet de toets haalt, tú no puedes ir a tweede klas, kan je niet naar de tweede gaan, a derde naar klas. de derde. Je blijft herhalen, Wat ik heb repetir. herkansen, Zie je repetir. herkansen, Wat ik heb herkans. herkansen. Aló, Hallo, aló, hallo, aló. hallo. Muchas veces pensamos que estamos que en gloria en gloria. Heel vaak denken we dat we van glorie in glorie, en van heerlijkheid naar heerlijkheid zijn. Diga conmigo, Señor, Zeg bij mij, Heer, Señor, Heer, escudriña mi corazón. doorgrond mijn hart. Usted no lo dijo, usted no lo dijo. U zei het niet. Dile, Señor, Zeg, Heer, escudriña mi corazón. doorgrond mijn hart. Porque muchas veces Want heel vaak pensamos que nuestro corazón denken wij dat ons hart está sano. genezen is. Que dice el versículo 9. Wat vers 9 zegt. Engañoso es el corazón. Bedriegelijk is het hart. Usted piensa U denkt que usted pasó, dat u er overheen bent gegaan. pero no pasó. Maar u bent er niet overheen Por gegaan. eso Dios trae una prueba Daarom brengt God een toets. otra vez. Nogmaals. Porque Dios quiere Want God que wil tú lo dat pases. jij het overgaat. Escúchame bien. Luister goed naar Dios mij. quiere God wil que tú pases dat jij er overheen por gaat. encima Dat je boven del gaat staan dolor, van de pijn. de la traición, Van de verraad, de la tristeza. van het verdriet. No es que Dios Het is niet dat God quiere hacer tu corazón duro. je hart hard wilt maken. No, Él quiere matar las emociones. Nee, hij wil de
emoties doden. Porque usted puede perder emoción Want u kunt emoties verliezen y sentir compasión. en compassie voelen. Usted puede perder emoción U kan emoties y verliezen demostrar amor. en liefde tonen. Jesús Jezus no tenía had emoción. geen emoties. Él tenía dirección Hij had de Dios. aanwijzingen van God. Lázaro se murió. En Lazarus was gestorven. La emoción le dijo a él: De emotie zei tot hem, Jesús, Jezus, suéltalo todo. laat alles los. Corre, Ren, que Lázaro se está muriendo. want Lazarus die sterft. Él no se movió por emoción. En hij heeft niet bewogen vanuit Él emoties. se quedó tranquilo. Hij bleef rustig, Porque la emoción want emotie, no mueve die beweegt niet. el poder de Dios. De kracht van God. Lo que mueve el poder de Dios Wat de kracht van God doet bewegen, es un corazón is uw hart, sincero is een eerlijk hart y humillado en een vernederd, ante la presencia de nederig voor Dios. de tegenwoordigheid van ¿Qué God. dice su palabra? Wat zegt zijn woord? Si mi pueblo Als mijn volk se arrepiente zich de berouw todo toont su corazón en bekeert met zich een y hele se hart devuelve a mí, en ze keren terug yo naar mij, sanaré su tierra, dan zal ik hun sanaré land su casa, genezen, hun huis sanaré genezen todo. en zal ik alles ¿Qué genezen. Dios está buscando hoy? Wat is God vandaag aan het zoeken? ¿Tu dinero? Uw geld? No. Nee. ¿Tu diezmo? Uw tiende? No. Nee. Él está buscando Hij is aan het tu zoeken corazón. naar uw hart. Si Él tiene tu corazón, Als hij uw hart heeft, tu ofrenda. dan offert u. Si Él tiene tu corazón, Als hij uw hart heeft, tu diezmas. dan geef je je tiende. Aló. Hallo. Si Él tiene tu Als corazón, hij jouw hart heeft, tú trabajas para Dios sin murmurar. dan werk je voor God zonder te mompelen. Si Él tiene tu corazón, En als hij jouw hart tú heeft, llegas a la iglesia, dan kom je in aunque de tú vivas gemeente. una hora, Ook al is het een uur, aunque tú vivas 2 ook horas, al wil je 2 Dios uur no, van de no kerk. está detrás de tus cosas. God zit niet achter uw dingen. Él está detrás de tu Hij is corazón. achter uw hart. Él está detrás de tu Hij is corazón. achter uw hart. Dios quiere mi God wil corazón. mijn hart. Dios quiere tu God wil corazón. jouw hart. Cuando tú le des tu Zodat corazón, wanneer je je hart geeft, el que ve todo hij die alles ziet, va a sacar esto, hij gaat dit eruit va a halen sacar esto. en hij gaat dat eruit halen. Crea de mi ser. Creëer in un mijn cora- ziel Señor, pero en Nancy no. een hart. Nee, maar God, daar niet. El corazón tiene 4 habitaciones. Het hart heeft 4 kamers. Le damos a Dios 3 y 1 We para geven 3 nosotros. aan God en eentje voor onszelf. Ese uno Die ene, te está causando problemas. die zorgt voor problemen. Hello. Hallo? No, me entrega a Dios tu cosa. Nee, ik heb God alles gegeven. Es un cosa y Die ene ding, te está causando problemas. die is problemen aan het veroorzaken voor je. Hello. Hallo? Señor, yo perdoné a todo el mundo. Perdoné a todo el mundo. God, ik heb iedereen vergeven. Pero esa tía Maar die ene tante, te tiene amarrado todavía. die heeft jou nog steeds Hallo. gebonden. Un tu tanchi, olo. Hallo, het is niet alle tantes. Es un tanchi. Het is één tante. Usted también está cansado. En zij is degene die je aan het lastigvallen is. Diga conmigo puertas abiertas. Zeg met mij open deuren. Puertas abiertas. Open deuren. Hay puertas en nuestros Er corazones zijn deuren in onze que tienen harten que ser die cerrados. gesloten moeten Diga worden. conmigo cerrados. Zeg met mij gesloten. Hay Er puertas zijn deuren que usted lo abrió die u heeft por geopend falta de qué? door gebrek aan wat? Emociones. Gebrek aan emoties. Por emoción. Door emotie. Yo no hablo contigo. Spreek ik niet met jou? Por emoción. Door emotie. Ya no voy a tu casa. Ga ik niet meer naar je huis? Sante, Sante. Zijn jullie Usan er? conocer con bombo. No, Jullie kennen het heel goed. Kijk me niet raar aan. Aló. Hallo. Por emociones. Door emotie. Ya el primo De neef no puede jugar con el primo. kan niet meer spelen met de andere neef. Aló, Sante. Hallo, zijn jullie er? Por emociones. Door emoties. Ya la hermana De zus. no habla con la hermana. De zuster spreekt al niet meer met de No andere es zuster. Satanás. Het is niet Satan. Es las Het emociones zijn de que emoties hay en el corazón. die in het hart zijn. Y no podemos vivir de En wij emociones. kunnen niet leven van Tenemos emoties. que vivir por el Wij Espíritu. moeten leven door de geest. Esa es la verdad. Dat is de waarheid. Aleluya. Muchas veces la emoción Heel vaak de emoties. te hace pensar algo de alguien que no es verdad. Die laten jou iets denken van iemand die niet waar is. Usted ve a alguien. U ziet iemand. ¿Qué te quiere yo? Wat denkt hij of Vos zij? ni como te vamos a conocer. Je hebt niet eens gegroet zodat je diegene Ahora kan vos te kennen. apuntas qué te quiere. En nu vraag je je af wat diegene denkt. Emociones. Emoties.
Son gente bien orgullo, you. Ja, die persoon is vol trots. Boni cruza palabra con el cómo Je pasar hebt nog ineens een orgullo. woord uitgedeeld met diegene en je weet, hoe Eti kan je dan bien weten dat ze trots eti zijn? bien orgullo. Ja, diegene is heel No, trots. ten vos corazón de orgullo. Nee, in jouw hart zit de Pensemos que trots. mira orgullo del corazón En de tu daarom zie je grande. trots in het hart van alle anderen. Aló. Hallo? Está conmigo. Zeg met mij, No, fulano de tal. Nee, die en die. Qué altivez que tiene. Wat een hoogmoed heeft diegene. El altivez está en tu De corazón. hoogmoed zit in jouw hart. Por eso tú ves altivez en el En todo el daarom mundo. zie je de hoogmoed in iedereen. A esta hermana le gusta hablar mentira. En die broeder en zuster die houdt van leugens mentirosa. verspreiden. Het is een leugenaar. ¿Cómo tú puedes reconocer que alguien es mentiroso? Hoe kan je erkennen dat iemand een leugenaar is? Porque tú también eres mentiroso. Want jij was ook een leugenaar. Hallo. Hallo? Ladrón reconoce ladrón. Een dief herkent een dief. Policía reconoce a Een policía. politie herkent de politie. Brandweer reconoce a... Een brandweer herkent de brandweer. Hallo. Hallo? Cuando tú tienes el Espíritu Santo de Dios, Wanneer je de Heilige Geest van God hebt, tú no te mueves por emoción. beweeg je niet uit Tú emoties, te mueves por discernimiento. maar beweeg je uit onderscheiding. Discernimiento. Onderscheiding. La Biblia dice, De Bijbel zegt, escudriña los espíritus, doorgrond en onderzoek de geesten, no el corazón. niet het hart, Los espíritus. de geesten. ¿Qué te está empujando en esta tarde Wat is jou deze middag aan het duwen? a tomar decisiones? Om beslissingen te nemen. ¿Las emociones Je emoties o el Espíritu Santo? of de Heilige Geest. Nuestro gran problema es emoción. Onze grote probleem is emoties. Sí. Tomamos decisiones We nemen beslissingen por emociones. uit emoties. Yo hablo Ik spreek conforme yo me siento. hoe ik mij voel. Aló. Yo no puedo predicar conforme yo me siento. Ik kan niet preken zoals ik mij voel. Aló. Aló. Esto tiene que ser un don. Het moet een gave zijn. Porque usted puede estar destruido. Want je kan vernietigd Pero zijn. usted predica con gozo. Maar je preekt met vreugde. Hallo. Hallo. O sea, tú no puedes predicar Dus je kan niet preken por emoción. uit emotie. Tienes que predicar Je moet por el preken Espíritu. door de geest. Le decía Frederick ayer, En Frederik zei gisteren, las emociones de emoties, dejan que tú sueltes todo. die zorgen ervoor dat je alles loslaat. Aló. Hallo. Si tengo que hacer algo Als ik iets moet doen para un primo, voor een neef, llamé al primo, lo llamé. ik bel. No lo coge. En hij neemt niet op. ¿Qué hacemos nosotros? Wat doen wij? Esta vez mi back, Ja, hij belt mij ni terug. tampoco un tacue. Ik neem ook niet op. Y decimos, "Ah, yo siento a Dios. En je zegt, ja, ik voel God, ik voel God. Emoción. Emotie. Emoción. Emotie. La realidad es De realiteit is que no contestó el teléfono. dat hij de telefoon niet heeft opgenomen. Pero tu verdad es, Maar jouw waarheid no is, se paga mal con. je betaalt slecht niet met slecht. Aló. Hallo. En la pizza comida, me da pizza come. En hij heeft wat gezegd en ik zeg het ook terug. Minta tu ma coi ni wende, En aló. ik neem niets van niemand. Hallo. No, no, ta cuenti tu momento Het heeft niks consciente. van iets aannemen van iemand. Kiko es verdad avisado. Wat zegt de waarheid jou? Ah. Hm? Kiko Espíritu Santo de Dios te avisado. Wat zegt de Heilige Geest van God jou? El corazón Het hart es el gran problema. is het grote probleem. Cuando tú tienes rabia, Wanneer u woede heeft, ¿qué tú sientes? wat voelt u? Aló. Hallo. ¿Por qué? Waarom? Nuestra realidad Onze realiteit está por encima staat de boven la verdad de Dios. de waarheid van God. La verdad de Dios De waarheid van God es lo que Dios quiere que tú y yo vivamos. is wat God wil dat u en ik leven. ¿Qué Dios dijo de ti? Wat heeft God gezegd van jou?
¿Qué Dios dijo que va a hacer contigo en este mes 7? Wat heeft God gezegd dat hij met jou gaat doen in deze 7e maand? Si estás mirando con la emoción, Als u aan het kijken bent met emoties, no lo vas a ver. dan gaat u het niet zien. Porque la emoción te dice, Want de emotie zegt jou, la cosa va de mal en peor. de dingen gaan van slecht naar kwaad. ¿Sí o no, mi hermano? Ja of nee, mijn broeder Va en zuster? ayuna, Ik heb gevast, va ora, je hebt gebeden, va spar. je hebt gespaard. Escota manivira pillo, En het lijkt alsof het alleen maar erger wordt. Esa es la emoción. Dat is de emotie. La emoción te De dice, emotie zegt tú jou, no vas a lograr. je gaat het niet bereiken. Eso está muy difícil. Dat is veel te moeilijk. Pero la verdad de Dios Maar de dice, waarheid van God zegt, todo lo puedo en Cristo alles kan ik in que me Christus fortalece. die mij bekrachtigt. ¿A qué estamos creyendo hoy? Wie zijn we vandaag aan het geloven? Al corazón. Het hart. El corazón engañoso. Het hart is bedriegelijk. Aló. Hallo? ¿A quién tú le estás creyendo? Wie bent u aan het geloven? Al corazón. Het hart. El corazón es Het engañoso. hart is bedriegelijk. Dile al que está a tu lado. Zeg tegen degene naast je. Créele a Jesús. Geloof Jezus. Créele a Jesús. Geloof Jezus. Créele a Jesús. Geloof Jezus. Lo que Jesús dijo Wat Jezus es zei, la verdad. dat is de waarheid. No hay nada más. En er is niets No anders. hay nada más. Er is niets meer. No hay nada Er más. is niets meer. Usted estaba cantando U was aan het que zingen Dios tiene poder. dat God kracht heeft. Esa es la En verdad. dat is de En waarheid. cualquier situación, In elke situatie. solamente cree. Geloof alleen. Olvídate del corazón. Vergeet van het hart. Olvídate de las emociones. Vergeet de emoties. Y dile a tus En zeg pensamientos: tegen je gedachten, Jesús tiene poder. Jezus heeft kracht. Jesús tiene poder. Jezus heeft kracht. Dale a Dios un fuerte aplauso. Geef God een groot klapoffer. Y dice el versículo 10. En vers 10 zegt Que Dios, dice en el segundo punto, dat God in het tweede y punt Él zegt. prueba los intentos, los íntimos pensamientos, En hij toetst de meest verborgen gedachten. para dar a cada uno según su camino, Om zo ieder mens het loon te geven según el fruto de sus obras. dat hij verdient afhankelijk van zijn daden en levenswijze. Ay, no le pilló. Mi hermano, Mijn broeder en zuster, Jesús te va a pagar Jezus gaat jou betalen conforme a tus obras. conform jouw handelen. Conforme a tus frutos. Conform jouw vruchten. Pregúntale que está a tu lado. Vraag aan degene naast u. Dice, vizinho, Zeg, buurvrouw, ¿qué vos estás buurman, plantando? wat ben je aan het zaaien? Vecino, ¿qué estás sembrando? Mijn buur, wat ben je aan het zaaien? Porque Dios te mandó a decir, Want God heeft gezegd, lo que tú dat siembres, wat je zaait, eso vas a dat cosechar. zal je oogsten. Hallo. Hallo? Soms moet je je niet druk maken om mensen. Dice versículo 10. Zeg alleen maar vers 10. Lo que vos sembras, Wat je zaait, vos vas a cosechar. dat is wat je zal oogsten. Bate boca com ele. Soms moet je niet te veel zeggen tegen Ele manda iemand. cagar saindo, bicho. Vrouwen die dragen de rok, zeggen ze. Até Deus te avisar. Maar God zegt hier, Que tú wat jij, olvídate de lo que te hicieron. vergeet wat ze je hebben gedaan. ¿Qué estás haciendo tú? Wat ben jij aan het doen? Porque a ti Dios te va a pagar Want God gaat jou conforme a betalen. lo que tú hagas, Conform de dingen die jij no doet. conforme a lo que haga el vecino. Niet wat degene naast jou doet. Aló. Hallo. El vecino tiene su pago y tú también. De buren die hebben zijn eigen loon en jij ook. Y yo quiero que Dios me pague cosas buenas. En ik wil dat God mij goede dingen ¿Cuántos betaalt. quieren cosas buenas de Dios? Hoeveel willen goede dingen van God? ¿Cuántos quieren cosas buenas de Dios? Hoeveel willen goede dingen van God? Entonces debemos hacer qué? Dus wat Lo moeten wij bueno. doen? Wij moeten het goede doen. Tenemos que hacer lo bueno. Wij moeten het goede doen. Si otros se dañan, Als anderen déjalo que se slecht dañen. gaan, laat het het zo gaan. Pero tú no te Maar zorg dañes. dat jij niet slecht gaat. Si el corazón de otro está dañado, Als het hart van een ander mira para slecht que is, tu corazón no se dañe. zorg dat jouw hart dan niet Porque slecht Dios wordt. te va a pagar Want God gaat jou betalen. conforme a tus obras. Conform jouw handelen. Yo tengo mi pago. Ik heb mijn loon.
Tú tienes el tuyo. En jij hebt die van jou. Aquí todos vamos a cobrar un día. Hier gaan we allemaal een dag Ahora yo no sé krijgen. cuánto va a cobrar usted. En ik weet niet wat u gaat krijgen. Y yo no sé lo que voy a cobrar yo. En ik weet niet wat ik ga krijgen. Por eso debemos de tratar Daarom moeten we proberen que el corazón te zorgen dat het hart no nos engañe. ons niet bedriegt. Fin del mensaje. Einde van de boodschap. Cuida tu corazón, Zorg voor uw hart. porque el corazón es engañoso. Kijk uit voor uw hart, want het hart is bedriegelijk. Si Satanás te engaña, tú sabes que fue el diablo. Als Satan tegen je liegt, dan weet je het was de duivel. Pero cuando el corazón te engaña, Maar wanneer het hart je bedriegt, tú no sabes que es tu propio corazón que te dan está weet je traicionando. niet dat het je eigen hart is die dat aan het doen is. Así que todos los días Dus elke dag debemos de hacer lo que hizo David. moeten we doen wat David heeft gedaan. David le decía a Dios En siempre: David zei altijd tegen God, Padre, Vader, escudriña mi corazón. doorgrond mijn hart. Póngase sobre sus pies. Sta alstublieft op. Dile a Dios en esta En tarde: zeg God deze middag, Señor Jesús, Heere Jezus, te pido por favor, ik vraag u alstublieft, escudriña mi corazón. doorgrond mijn hart. Porque el corazón es engañoso. Want het hart is bedriegelijk. Y yo no quiero ser engañado. En ik wil niet voorgelogen worden. Yo no quiero ser engañado más por el corazón. Ik wil niet meer door het hart bedrogen worden. Por mucho tiempo mi corazón me engañó. Voor een lange tijd heeft mijn hart mij voorgelogen. Que el problema era otro. Dat het probleem anders was. Pero el problema era yo mismo. Maar het probleem dat was ikzelf. Dios, God, escudriña nuestro corazón. doorzoek ons hart, doorgrond ons hart. Escudriña nuestro corazón. Doorgrond ons hart. Saca de nuestro corazón todo lo que no te agrada. Haal alles uit ons hart wat u niet behaagt. Todo lo que no es tuyo. Alles wat niet van u is. Todo fruto que no viene del Espíritu Santo. Alle vrucht wat niet van de Heilige Geest komt. Toda semilla que no viene de ti. Alle zaad wat niet van u komt. Semillas que otros plantaron. Zaad wat anderen hebben geplant. Semillas que el enemigo plantó en nuestro corazón. Wat de vijand heeft geplant in ons hart. Arráncalo, Señor. Trek het eruit, God. Y crea en nuestro corazón En creëer in ons hart un corazón limpio, een schoon hart un corazón puro en een puur hart que te agrade a ti. die u behaagt. Padre, desde hoy Vader, vanaf vandaag te pido vraag ik u que no me dejes caminar dat u mij niet laat wandelen ni actuar en ook niet laat por handelen emoción, door emoties, sino por dirección maar door aanwijzingen de su Santo Espíritu. van uw Heilige Geest. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Dirígenos, Leid Señor. ons Heer. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Dirígenos, Señor. Leid ons Heer. Tú sabes lo que hay en tu corazón. U weet wat er in uw hart is. Tú sabes, la Biblia dice Weet u, de Bijbel que zegt Satanás dat Satan camina y planta semillas. rondgaat en zaden zaait Planta semillas de desunión. van scheiding, Planta semillas de rabia. een zaad van woede, Semilla de falta de perdón. een zaad van tekort aan Y vergeving. muchas veces en nuestra vida En heel vaak ons leven caminamos durante el año con Wandel- semillas. wandelen wij gedurende het jaar met zaden. Pero en esta tarde dile, Señor, Maar deze arranca middag zeg Heer, trek toda semilla. alle zaden, Toda semilla alle zaden que Satanás haya plantado en die nuestro Satan heeft corazón. geplant heeft in mijn hart. Toda semilla que ha plantado en mi corazón. Alle zaad wat hij heeft geplant in mijn hart. Arráncalo. Trek het eruit. Arráncalo. Trek het eruit. Arráncalo. Trek het eruit. Arráncalo. Trek het eruit. Arráncalo, Trek Dios. het eruit, God. Porque yo quiero un corazón limpio. Want ik wil een schoon hart. Un corazón que te agrade. Een hart wat u behaagt. Un corazón sin mentira. Een hart zonder leugens. Un corazón dulce Een heerlijk hart. como la miel. Zoals honing. Un corazón como el tuyo. Een hart zoals dat van u. Dame un nuevo corazón. Geef mij een nieuw hart. Dame un nuevo corazón. Een nieuw hart. Ese corazón viejo que yo tenía, cambio y le Het pongo oude un hart wat corazón ik had. nuevo.
Maak het een nieuw hart. Pon un corazón nuevo. Plaats een nieuw hart. Que yo quiero pasar la prueba. Want ik wil door de test. Yo quiero pasar la prueba. Ik wil door de test. Yo quiero pasar la Ik prueba. wil door de test. Yo no quiero pasar Ik wil niet er doorheen. por lo mismo, por lo mismo, por lo mismo. Ik wil niet constant door hetzelfde. Por mi falta de no aprender. Door mijn tekort, door niet te leren. Ayúdame Help mij en este mes in deze maand a pasar la prueba. om de test te doorstaan. Padre, en estos 10 días que faltan, Vader, in deze 10 dagen die nog un missen, comienzo nuevo, een nieuw begin, un corazón nuevo, een nieuw hart, una actitud nueva, een nieuwe houding, un ánimo nuevo, een nieuwe moed, un espíritu nuevo, een nieuwe geest, conforme a tu voluntad. conform uw wil. Que ya el corazón no me va a engañar Dat het más. hart mij niet meer gaat voorliegen. Las emociones no nos van a mover más, De emoties niet meer gaan bewegen. sino tu Santo Espíritu. Maar uw heilige geest. Tu Santo Espíritu. Uw heilige geest. Que cuando te decimos, Señor, te amo, Dat wanneer wij zeggen, Heer, ik hou van u. y tú veas en nuestros Dat u corazones, in ons harten ziet. tú puedas ver que de verdad te amamos. Dan kunt u zien dat we werkelijk van u houden. Que cuando te adoremos, Dat wanneer we u aanbidden. te adoremos en espíritu Wij u aanbidden in geest. y en verdad. En in waarheid. Que cuando tú busques Dat wanneer u zoekt al verdadero adorador naar de werkelijke aanbidders. y veas en nuestros En u corazones, in onze harten ziet. me encuentres a mí, Dan ziet u mij. me encuentres a mí. Dan komt u mij tegemoet. Dile, Señor Jesús, Zeg, Heere God. di Espíritu Santo, Zeg, Heere Jezus, Heilige Geest. si tú estás buscando un corazón, Als u een hart aan het zoeken bent. dile, aquí está el mío. Zeg hem, hier is dit van mij. Espíritu Santo, Heilige Geest. si tú estás buscando un corazón, Als u een hart aan het zoeken bent. aquí está el mío. Hier is het mijne. Te entrego mi corazón. Ik geef u mijn hart. Te entrego mi corazón. Ik geef u mijn hart. Te entrego mi corazón. Ik geef u mijn hart. Te entrego mi corazón. Ik geef u mijn hart. Cada habitación de mi corazón Elke kamer van mijn hart es tuyo. is van u. La izquierda es tuya. De linker is van u. La derecha también es En tuya. de rechter is ook van u. Arriba es tuyo. Boven is van u. Abajo es tuyo. Van onder is van u. Afuera es Van tuyo. buiten is van u. Adentro es tuyo. Van binnen is van Mi u. corazón completo, Dios, Mijn gehele hart, o God, te lo entrego en esta noche. geef ik u deze middag. Te lo entrego en esta tarde. Geef ik u deze middag. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Gracias, Señor.